Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. Lang geleden kwam er bij Hoofdplaat een schip aan met tonnen azijn. En er stonden een aantal jongens uit IJsendijke bij de kade en ze vroegen aan de mensen op het schip: "Voor wie zijn die tonnen azijn?" Toen zeiden die mannen op het schip: "Die zijn voor jullie, azijnhalzen." En vandaar dat de inwoners van IJsendijke ook wel azijnhalzen genoemd worden. Ze hebben ook wel de bijnaam Petit Paris of Klein Parijs, omdat er in de Franse tijd ook heel veel Franse boeren en Waalse boeren in IJsendijke woonden. En die dames gingen dan vaak met mooie kleren naar de markt. En ze leken dan wel een beetje op dames uit de modestad Parijs. Ze hebben ook heel veel cafés gehad in Parijs en die hadden ook allemaal een Franse naam. Dus dat heeft ook een beetje te maken met dat kleine Parijs. Maar eigenlijk zijn de IJsendijkenaren de azijnhalzen. Isendijke, dat ben azijnhalzen. Daar waren ze vaten meer zin. Die mochten in Isendijke zijn. Per ongeluk kwam zijn Hoofdplaat aan. Daar komt die zotte naam van.